wat bij, zonnepanelen, et cetera. Maar we denken ook dat het goed is om bij gemeente draagvlak te vinden en dat krijg je niet door dwang. Dus dwang is zeker geen optie voor ons. Oké. Michiel? Ja, wij zijn het ook eens met deze stelling. We hebben nou eenmaal een probleem dat we willen tackelen. En in principe zeggen wij, ga uit van de samenwerking. Mocht dat niet voldoende zijn, op een gegeven moment moeten de knopen doorgehakt worden. Ja, dat is van mijn inzicht. Oké, Michael? Wij zijn niet voor deze stelling. Het CDA is de partij van de subsidiariteit, dat is altijd denk ik onderop. En uiteindelijk ligt het vooral, een paar collega's zeiden dat, ligt vooral bij het draagvlak, dat is van essentieel belang. En dan heeft het geen enkele zin denk ik om allerlei initiatieven van bovenaf af te dwingen. Het heeft de provincie iets heel erg lang geleden een keer wel gedaan, rondom een aantal windmolens in Venlo. Die staan er nu inmiddels wel, maar daar is toen ook een gedeelte van het college in ieder geval gesneuveld. En we zijn eigenlijk voor het draagvlak in de omgeving is dat wel kennelijk geweest. En dan denk je niet dat dat de weg is, maar daar zijn allerlei doelstellingen. Oké. Nou, hoe denken jullie daarover? Ik weet niet of het college daar zozeer over is gesneuveld. Ik zou het graag... Nee, volgens mij is dat niet meegemaakt. Ja, er is natuurlijk commotie over geweest. Maar er is niks gebeurd bestuurlijk omtrent dat. Oké. Maar ja, misschien toch even. Ik heb in Venray meegemaakt. Venray is qua grondoppervlak een van de grootste gemeenten in Limburg. Daar zijn er 3 of 4 initiatieven geweest om zonnepanelenparken te maken. Die zijn allemaal uitgewerkt tot in detail. En op het allerlaatste moment sleutelden ze allemaal. Windmolens bleek, terwijl ik dacht van nou, gelijk genoeg, bij dan moesten er nog vliegtuigen kunnen landen als die stadland ooit weer in gebruik wordt genomen. En zo waren er bij Vredeperen. En zo waren er allerlei redenen waarom dat het gewoon eigenlijk nergens lukte. En dan denk je, dat is er best heel veel goede wil. Er zijn zelfs burgerinitiatieven die ook zeggen van nou, wij willen wel investeren. En het eind van het liedje is dat er geen zonnepanelen bij is komen, behalve dan op de daken bij de particulieren. Dus soms denk ik wel van als wij zo doorgaan, dan schiet het niet echt op. Vinden jullie ervan? Ja, terecht. Je kunt heel veel willen, maar als het niet gebeurt, dan heb je geen toekomst, uiteraard. En daarom dat we inderdaad ook zeggen, zet eerst in op die samenwerking. Maar die samenwerking die kan op heel veel verschillende manieren. Een van de manieren waarin je dat in Limburg ook ziet is het ontwikkelingsfonds. Om corporaties op te stellen, waardoor ook de burgers die daadwerkelijk daar ook bij belang hebben zijn, dat die ook profiteren van de windenergie, de zonne-energie. En daarnaast zou ik zeggen, we hebben ongelooflijk veel gebouwen in Limburg, uiteraard, want we zijn mensen, we wonen in huizen. Laat ons die daken gebruiken. Laten we die daken ook van fabrieken en winkels en dat soort panden gebruiken. Want als we dat oppervlak allemaal kunnen gebruiken voor zonne-energie, kunnen we een hele grote stap maken. Ja, Michael, dat is ook eigenlijk jouw verhaal van? Dus het gaat er eigenlijk om dat we eerst de bebouwde ruimte, zeg maar, dat kan ook bijvoorbeeld een parkeerplaats zijn, dat je gaat voor meervoudige ruimte gebruikt. Daar is het prima om zonne-energie op te wekken. Maar door alleen te eenzijdig op zonne- en windenergie, daar gaan we het niet meer redden. Je ziet ook gewoon, werd net bij de vorige stelling al aangehaald, het stroomnet moet op dit moment verzwaard worden in Limburg, verdubbeld. Nou, daar is Tennet al de komende 10 jaar mee bezig, daar moet 2 miljard in. En als we alles elektrisch zouden moeten gaan doen wat we willen doen, dan moet je het stroomnet keer 7 verzwaren. Dus dat gaat ook helemaal niet. Kortom, je zult ook op andere dingen in moeten zetten, die bijvoorbeeld niet via het stroomnet doen. Dus bijvoorbeeld een grote warmtevraag. Zondag waren we nog in Weert bij een ander debat. Daar ging het bijvoorbeeld ook over heel veel ondernemers in de agrarische sector die bezig zijn met initiatieven over het gebied van mestverwarming. Zodat je die warmte die daaruit komt, dat je er groen gas eigenlijk van kan maken. En dat je kan zorgen dat je dat uiteindelijk ook gebruikt. En dat je dat bijvoorbeeld naar de woonwijk die er omheen kan brengen. Dus je zal ook veel meer in de mix naar dat soort initiatieven moeten zoeken, waar dan draagvlak voor is. En het is altijd een mix die je nodig hebt. En natuurlijk is zonne- en windenergie nodig, maar volgens mij moeten we niet beginnen met het afdwingen vooraf, voordat we een hele hoop andere dingen gaan doen. Daarbij, kijk, de duurzaamste energie is de energie die we niet gebruiken. En daarom hebben we als CDA Limburg, en trouwens niet alleen als CDA gezegd, maar ook een hele hoop andere partijen in de Staten, de provincie zet nou vol in op een regeling die heet duurzaam thuis. Daar kan iedere Limburger in principe gebruik van maken. Dat wordt ook nog uitgebreid richting corporaties, richting sociale woningbouw. En dat is eigenlijk een lening die je kan afsluiten om je huis te verduurzamen, bijvoorbeeld door te isoleren, door zonnepanelen op het dak te leggen. Ook om het levensloopbestendig te maken voor oudere mensen. En je kunt die investering die je moet doen, die kun je in de rente die je moet betalen, eigenlijk verdien je die terug met de energie die je bespaart. Dus dat is eigenlijk budgetneutraal. Dus dat zou in principe iedereen die een huis heeft,
kan dat ook betalen. En dat is natuurlijk waar we eerst bij moeten zijn. Ja, nou Michael, dat klinkt zeer aantrekkelijk als ik zo even kijk. Allemaal eens? Ja, we hebben het hier vast binnen. Jullie ook allemaal eens? Dan gaan we dat doen, maar toch eventjes. Wat gaat die provincie aan doen? Hoeveel wil je nou gaan? Hoe zit het nou als je 1 keer in het openbaar bestuur zit? Nou, dan ligt die keuze voor van, ja, mooi project voor die energie. Maar er zijn nog 25 andere ideeën die men ook graag wil en het geld kan maar 1 keer uitgegeven worden. Hoeveel prioriteit willen jullie geven? En hoe moet toch ook mee wat we net gezegd hebben over die kerncentrale? Nou, dat willen we wel, maar die hebben we voorlopig nog niet. Hoe hoog moet de prioriteit aan dit onderdeel gegeven worden om te stimuleren? Bijvoorbeeld zo'n idee wat je net zei, of wat jij aangaf, leg die taken allemaal voor. En hoe ver wil je als provincie, of zou de provincie moeten gaan, om dat echt nou, met volle kracht vooruit te sturen? Hoe kijken jullie er tegenaan? Hoe ver moet ze gaan? Op zich, kijk, we zijn fel tegen kerncentrales, dus op het moment dat je dat geld investeert in zonnepanelen, als je die vanuit de overheidswegen financiert, ook voor sociale huur, er is genoeg compensatie geweest vanuit de overheid, die had allemaal ingezet kunnen worden voor eventueel zonnepanelen, voor die sociale huur, dat mensen zelf die energie kunnen opwekken. En dat zorgt er ook voor dat, dat er gewoon zoveel energie is dat huiseigenaren en mensen die in sociale huur zitten ook niet op de kosten worden in de kosten lopen. Ja. Dus daar is allemaal geld voor, alleen op het moment dat je dat verkeerd besteedt, dan gaan we niet verder. Oké, ja, jij zit in de gemeenteraad van Venlo. Als jij nou kijkt naar die andere overheidstaken, de provincie, vind je dan dat de provincie genoeg daar gedaan heeft? Of zeg je van nee, die provincie die zou toch eens echt met veel power ons kunnen steunen om dat van de grond te krijgen? Vooralsnog, in mijn ervaring, wordt er genoeg gedaan met de provincie. Is de samenwerking, het samenwerkingsverbond ook heel erg goed. En we zijn momenteel bezig met een warmtenet ook in Venlo, in een wijk Hagenhof Oost. En wat wij daar heel erg als GroenLinks belangrijk vinden, is dat je kunt het aan de particuliere hand overlaten, maar je kunt ook zorgen dat het een soort publiek eigendom wordt. En dat we daarmee gaan experimenteren, dat ook de mensen met lage en middeninkomens, want het is een relatief arme wijk met veel huurwoningen, dat zij ook kunnen profiteren van die nieuwe soort energieopwekking. En dus in mijn ervaring loopt het nu goed. Loopt het nu goed? Ja. Oké. Dat is ook goed om te horen. Michiel, hoe kijk jij er tegenaan? Nou, ik noemde net het ontwikkelingsfonds ook in het kader van die coöperaties. Dat is een initiatief wat vanuit onder andere het ministerie van Economische Zaken en Klimaat komt, samen met een aantal provincies. Dus in principe is daar al geld beschikbaar. En wat je met dat fonds kunt doen, is dat je concepten, dus ideeën kunt gaan opzetten. Werkt dat niet, dan is er geen geld op het boek voor de burger. Werkt dat wel, dan zorg je dat je via rendement terugbetaalt. Okay. Dus op die manier kun je dus burgers volop laten participeren. Dus op het moment dat je op zo'n manier zo'n samenwerkingsverband kunt instellen tussen overheid enerzijds, bedrijfsleven en ook burger, kun je zorgen dat je met z'n allen die rekening betaalt. En ik denk dat je op die manier de rekening ook hartstikke betaalbaar behoudt. Ja, nou. Ik zie jullie allemaal, dit is echt een discussiepunt. Ik geloof dat hier zo echt iets moois in de maak is. Het gaat de goede kant op. Misschien nog één toevoeging, voorzitter. Maar om concreet te maken, en ik denk dat we wel allemaal eens zijn op grote lijnen. De vraag is, wat wil je dan concreet dat de provincie gaat doen de komende 4 jaar? De provincie steekt elke 4 jaar opnieuw zijn intensiveringsmiddelen, heet dat dan. Dus bepaalde middelen die je extra gaat investeren in Limburg. Als CDA hebben we een 11-puntenplan gemaakt van in totaal 150 miljoen. Een voorstel is dat, dat willen we dadelijk ook graag na de verkiezingen willen we dat graag inbrengen. Dat moet minimaal het dubbele aan Rijks- en Europees geld opleveren. En van die 150 miljoen zeggen wij steken 50 miljoen in dat isolatieoffensief. Voor de verduurzaming van de Limburgse woningvoorraad. Want dat is gewoon de kortste klap die je kan maken om ook de energierekening van mensen omlaag te brengen. Want natuurlijk gaat het over klimaat, maar het gaat in eerste instantie om de bestaanszekerheid om die energierekening van mensen omlaag te brengen. En dat kun je op korte termijn doen. Dus dat is wat wij zouden willen doen. Ik heb het gevoel dat je staat te popelen, want je bent de nummer 1 en de spitsenkandidaat van het CDA. Ja, dus wie weet nog een paar weken volop aan de slag. Want hoe zit het met jou? Welke plek heb je? Ik sta plek 4. Plek 4 en jij staat op plek? Ik sta plek 10. Plek 10, oké. Nou, spannend. Ik ga even naar de zaal kijken, want heeft u over deze stelling nog vragen of bent u het ook helemaal eens met wat hier allemaal zo over?
Daar is een vraag. Er ligt, vanuit de overheid ligt er een opdracht met de rest voor de gemeentes en de provincie. En helemaal op de laatste pagina staat dat als overheden, lokale overheden en de provincie niet snel genoeg gaat, dan wordt ze overroeld door de landelijke overheid. Ik zou als graag van deze kandidaten willen weten hoe ze dat dan zien, hoe ze dat dan gaan blokkeren, dat we toch het lokale beleid uit kunnen voeren en dat we de overheid een beetje zeg maar op afstand kunnen houden, zodat we onze zaken zelf kunnen regelen. Ja, u zegt zoiets van overroelen, dat voelt nooit lekker. Nee, en dat staat er gewoon letterlijk in. Hè? Als je niet snel genoeg bent in de rest, dan op het einde kan de overheid zeggen, nou ja, dan nemen wij de regie en dan bepalen wij waar de wietjes komen en waar de veldjes komen. En dat is het. Ja, even, kunnen jullie daar kort op reageren? Michael? Dat is niet het enige dossier volgens mij waar je ook ziet dat de overheid dan zegt van ja, zullen jullie doen, dan gaan wij het doen. Ik ben dan altijd heel benieuwd, ja, kom van de Rijksoverheid hier windmolens en zonnevelden aanleggen, dat gaat niet gebeuren, denk ik. Dus ik ben daar altijd wel redelijk optimistisch over, dat ik denk ja, dat zou ik ook erin zetten als ik hun was. Maar je ziet nu al dat er continu een gesprek moet plaatsvinden over die resten, die zijn in een bepaalde periode opgesteld. En je ziet bijvoorbeeld rondom Heel is er nu al meer discussie waar windmolens stonden ingepland en dan nu een Einstein-telescoop komen. Bepaalde dingen die toen op papier zijn gezet, met kennis van nu eigenlijk alweer achterhaald zijn. En daarom is het juist zo belangrijk dat je het neerlegt bij de lagere overheden, want die weten veel beter wat er speelt in de regio dan de Rijksoverheid, want die weten het zelf af en toe ook bijkomend. Mooi. Oké, jij wilt ook er zijn bepaalde afspraken gemaakt. De provincie hoort zich aan bepaalde afspraken te maken en de gemeente hoort zich aan bepaalde afspraken te maken. En die afspraken, ja, die zijn politiek en die worden lokaal of provinciaal niveau worden die vastgelegd. En als daar niet aan wordt gehouden, ja, dan vind ik dat er van bovenaf inderdaad toezicht moet zijn. Want ja, anders kunnen gemeenten alles doen wat ze willen eigenlijk. Dus dat zou niet het idee moeten zijn. Ja, dat kan ik helemaal beamen. Het is uiteindelijk een nakomen van afspraken. En als dat niet zo is, dan zal er toch op een gegeven moment moeten worden ingegrepen omdat ze niet worden behaald. Ja, dat is het punt met afspraken. Als je ze maakt, moet je ze ook nakomen. Niet alleen tussen burgers onderling als je een afspraak met elkaar maakt, maar zeker ook als overheid. En in die zin, ik denk dat het in zo'n geval heel belangrijk is dat je het gesprek gaande houdt. Op het moment dat je het gesprek verbreekt, dan weet je, er komt van bovenaf iets, maar je hebt er geen gesprek meer mee. Zolang je het gesprek gaande houdt, dan kun je in ieder geval met elkaar kijken, oké, jullie willen nu wat opleggen. Dat is wellicht jullie recht als jullie dat zo zien. Maar laten we ook in die zin dan meekijken, waar kunnen wij dan wel in meegaan en welke dingen zijn gewoon echt onnodig en gewoon te moeilijk. Nou ja, in alle antwoorden zit heel veel verbinding en toch zie ik u hier vooraan, ik zou jullie met de vinger omhoog gaan. Volgens mij bent u ook heel erg betrokken bij dit onderwerp. En u heeft een vraag, dat zie ik gewoon op. Dat klopt ongeveer. Ja, dat klopt. Dank u wel. Sebastian Wiegert van de VVD, voorzitter lokaal raadslid. Ik hoor een stuk realisme in de breedte krijgen. Als VVD moet ik het CDA deze op bijvallen dat je realistisch moet zijn wat het kan. Dat elektriciteitsnetwerk heb je niet van vandaag op morgen heb je dat uitgebreid. Het duurt minstens 10 jaar. En dan is de vraag, hoeveel zonneweiden moeten we nu gaan bouwen? En de aanleg van een zonneweide, dat duurt ook van 10 tot 11 jaar. De aanleg van een kerncentrale duurt iets van 12 jaar, dus een jaartje langer. Dat zou betekenen, zou in die rest nu niet dus ook gewoon kernenergie betrokken moeten worden, dat je niet integraal de juiste keuzes kunt maken en gewoon kunt zeggen van hé, we pakken alles nog eens op de hoop en gaan nu gewoon zeggen, gas vooruit, gewoon politieke keuzes maken en gewoon zeggen, dit gaan we doen in het integrale energiemix, inclusief kernenergie in de rest. Helder verhaal. Wij zijn vanuit de Partij van de Dieren zijn we sowieso tegen kernenergie en ook in eerste instantie tegen zonneweiders. Wij hebben het idee dat er genoeg plek is op taken om genoeg energie op te wekken. Mocht dat niet voldoende zijn, eventueel met windmolens. Maar laten we nou eerst kijken naar wat er kan op de daken. Eventueel met buurtbatterijen. Dat we op die manier die stroom kunnen opslaan en ook gebruiken. Waar we ook naar moeten kijken is hoe we die energiebehoefte en het gebruik hoe we die kunnen koppelen. Dus dat mensen meer energie gaan gebruiken overdag in plaats van 's nachts. Nog iemand anders korte reactie? Nee? Dan gaan we dit
onderwerp nu langzaam af. Mensen een heel andere vraag ben. Maar voordat we dat doen, willen we toch ook even weten wat doet Teuns nou eigenlijk normaal in het normale leven? Ook een beetje weten wie de man achter de lijsttrekker is. De afgelopen 3 weken doe ik niet veel anders dan campagne doen. Normaal gesproken werk ik bij Periscope, dat is een overheidsadviesbureau en dan werk ik met name op meer wat complexere, vaak ruimtelijke vraagstukken, dus bijvoorbeeld gebiedsplannen steeds maken, de dorpen aanpakken in Groningen, het aangevingsdossier. Het dossier rond de marinierskazerne in Zeeland die verplaatst, die daarin zou komen en toch nog niet kwam en moest een alternatieve aanpak, dat soort dingen. Nou, dat is wat doe jij dan allemaal doen? Ik studeer voor leraar geschiedenis in Sittard. Dus zit ik nou mijn 4 jaar. Mooi. Nou, ja, ik kom er echt op de baan aan. Leuk, prachtig vak natuurlijk. Ja, dat weten we, hè? Ja, we hebben net gevraagd. Michiel, wat doe jij zo? Ik studeer op dit moment rechten, ook hier in Maastricht, aan de universiteit. En ik heb daarvoor 3,5 jaar gewerkt in kwaliteitsmanagement. Oké, nou, mooi. Ja, dat is natuurlijk om te weten, niet? Ik wil jullie danken voor alle opmerkingen, alle energie die jullie over ons verspreid hebben. Dat was mooi gehoord. Heel constructief en heel verstandig, vind ik wel, moet ik zeggen. Echt compliment. Nou, we gaan naar de volgende ronde. Dames en heren, mag ik dan nu voor de volgende ronde uitnodigen? Dankjewel. Dat gaan we zo meteen ook doen. Mag ik dan voor de derde stelling, opnieuw weer Jasper van de Partij voor de Dieren, Bart van BBB. Bart opnieuw. Ja, daar is hij. En de VVD. Ja. Sjoerd. Even kijken. Hebben ze toch allemaal? Ja. Nou, Jeffrey, wil je anders ook even aanschuiven? Oké. Ja? Ja, dat ga ik nu voorlezen. 4 microfoons, ja, waarom niet? Jeffrey, daar gaat hij, hè? Ga door. Limburg moet vervuilende bedrijven zoals Gemmelot en Rockwool strenger gaan aanpakken. Bijvoorbeeld door het stopzetten van subsidies. Nou. Jeff, weet je wat? Ik begin aan die kant. Wacht. Ja. Je hebt er vast over nagedacht. Ja, zeker. Want dit is ook best een actueel thema. Ja, het ligt eraan wat valt onder vervuiling. We hebben 10 soorten vervuiling, uitstoot. We doen nog één ding, Bart, sorry. Ik heb net de opmerking, het is heel belangrijk dat jullie heel goed in de microfoon praten, want het wordt via de livestream uitgezonden tot in New York, heb ik gehoord. En, dus ja, dat moeten we wel te horen zijn, niet? Ja, zeker. Oké, Bart, nog een keer. Ja, de vraag is natuurlijk welke vervuiling, dus ik vond de stelling iets kort af om me helemaal erin te gaan verdiepen, maar goed. Ook worden de bedrijven, het bedrijf geen wordt genoemd. Nou, volgens mij is het dan een verzameling van bedrijven, maar goed. Wij denken als BBB dat wij absoluut geen subsidiestop moeten gaan zetten. Wantrouwen in de overheid is al heel erg groot. We moeten nou niet eerst afspraken gaan maken met bedrijven en vervolgens gaan zeggen: ah nee, we vinden jullie nu toch niet meer lief, we gaan het niet meer doen. Dus de afspraken die we maken, daar moeten we ons ook aan gaan houden. We kunnen nu niet achteraf gaan zeggen tegen bedrijven: nou, nu even niet, we stoppen jullie subsidies. Oké. Heeft iemand überhaupt een idee over waar het over gaat, over wat voor subsidie? Krijgt Rockwool subsidie? Volgens mij krijgen ze geen subsidie per se, maar krijgen ze meer een ontheffing van bepaalde belastingen. En op die manier wordt het gezien als subsidie. Oké. En het zit er misschien in dat energie, want Rockwool is een groot verbruiker qua energie, hè? En Gemmelot zal er ook voor gaan, maar ik weet het niet precies door in detail. Oké, nou waar? Gemmelot is nummer 2 van Nederland na Tata Steel. Oké. Ja. Goed, maar dan toch even, Jasper, wil je reageren op de stelling, want wat moeten we daar nou mee? Ik vind dat die subsidies, dus die belastingontheffing, er eigenlijk af moet. Het is raar dat bedrijven krijgen
omdat ze nou eenmaal in een bepaalde sector werken. We krijgen allemaal niet die subsidie, we moeten allemaal onze belasting betalen. Dus waarom dan niet voor vervuilende bedrijven? Ja, de kans is dat ze eventueel weglopen, dat is altijd wat mensen zeggen. Maar goed, op het moment dat wij hier niet de standaard zetten, kunnen andere landen ook niet mee en kunnen ze ook niet zien van ja, wij zetten hier wel die standaard. En wij willen dat wij vervuilende bedrijven subsidiëren, zoals we dat nu wel doen. En op het moment dat we dat niet gaan doen, dan gaan anderen ook niet zeggen, maar kijk, zij doen het wel. Zij gaan die bedrijven subsidiëren, misschien moeten wij dat ook nog eens gaan doen. Oké. Sjoerd, hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, eerste reacties tegen op de stelling. En waarom? Het zijn juist deze bedrijven zorgen voor duizenden banen in Limburg. Deze banen die daarvoor gezorgd hebben toen de mijnen hier sloten dat er werkgelegenheid was in Limburg. En tuurlijk moeten deze bedrijven, staat die aan? Ja, Tuurlijk moeten deze bedrijven een steentje bijdragen in die energietransitie. Net zoals ieder ander. Maar we moeten er wel voor waken. En dat is het risico wat vanuit de linkerkant echt niet erkend wordt. Dat deze bedrijven gaan vertrekken. Dat daarmee duizenden banen verloren gaan. En wat bereiken we dan? Dat deze de bedrijven naar het buitenland gaan, dat ze daar gaan uitstoten. En dan, wat wij dan bereikt hebben, is dat wij misschien aan onze stikstofuitstootdoelen voldoen, maar ze gewoon lekker uitstoten in het buitenland. En consumeren blijven we toch wel doen, consument importeren gewoon, zorgt over extra uitstoot. Dus in principe tegen de stelling, maar ik moet het wel nuanceren, uiteraard moeten ook grote bedrijven, net zoals ieder ander, een steentje bijdragen. Oké, helder. Ja, het is een moeilijke stelling dit. De vraag is wanneer ga je dit doen? Waar hebben we mee te maken? Hebben we bedrijven te maken die al eerder hebben vervuild, al melding daarvan hebben gekregen vanuit ons en toch besluiten door te vervuilen? En dan spreken we handhaving, dat is wat anders. Hebben we over bedrijven die over normen heen gaan, maar zijn we daar nog niet mee in gesprek gegaan? Dan is dat natuurlijk de eerste stap. Want ik geloof wel dat het heel belangrijk is om hele relevante industrie in de provincie te hebben, omdat het gewoon heel belangrijk voor onze werkgelegenheid is. Maar aan de andere kant kun je niet zomaar door de vingers zien als een bedrijf gaat vervuilen. Want we hebben bepaalde normen en daar moeten we ons aan houden. Ik denk dat het daar een beetje aan ligt. Oké. Nou, dat zijn heel duidelijke standpunten. Ik kijk misschien iemand meteen eens even naar de zaal. Wil er iemand een soort knuppel in het groen opgooien? Want dat mag nu. Ja? Ja. Dank u wel. Ik hoor jullie al heel veel zeggen over economie en economische groei en banen. Anderzijds ook wat jullie de tegenargumenten vinden. Maar ik vroeg me eigenlijk af of jullie het huidige CO2-uitstoot, of jullie daar ook iets over kunnen beantwoorden, wat voor gevolgen dat heeft op de gezondheid binnen Limburg. Want ja, als we dit soort bedrijven aanmoedigen subsidie of ontheffing te krijgen, terwijl die CO2-uitstoten echt megatonnen per jaar ook kunnen zorgen tot een longkankerfactor keer 3 tot keer 10 verhoogd wordt. En ik ben benieuwd hoe jullie daar als partijen over denken. Dat is een hele grote pijlwerking. Ja, die je schrijft. Ik zie jou. Ja, daar wil ik wel denken aan. De vraag is, wil je zonder de producten die deze faciliteiten produceren? Kunnen we daar zo mee? Dus het is allemaal heel mooi dat wij bijvoorbeeld cameras gaan stilleggen omdat er te veel uitstoot. Maar aan de andere kant, Borealis bijvoorbeeld, ik weet niet of ik het bedrijf mag noemen. Ja, oké. Borealis bijvoorbeeld, die maken medisch plastic. Dus als jij in het ziekenhuis ligt en je krijgt een IV in je arm, dan is dat omdat je die plastic geproduceerd hebben. Ik geloof dat we naar een andere manier moeten kijken. We kunnen veel beter kijken hoe kunnen we deze faciliteiten verduurzamen. In plaats van ze te sluiten. Want dan krijgen we inderdaad wat de VVV doet, dat we daar VVD nog anders openen. Dan hebben we liever dat we het hier houden. Maar dan wel natuurlijk onze verantwoordelijkheid dragen voor deze faciliteit en wat ze uitstoten, door te investeren of te faciliteren erin dat ze verduurzamen. Maar ik zou niet zo graag, denk ik, willen sluiten, want dat vinden wij eigenlijk iets mee. Ja, het bizarre. Nee. Maar dit is, het bizarre is natuurlijk ook zeker als je naar bedrijven als Rockwool kijkt, hebben we het er net al over, van we willen heel erg aan de slag met isolatie van woningen. Nou ja, wie maakt die producten van dat isolatie? Onder andere Rockwool. Dus daar hebben ze natuurlijk wel een productieproces waar je nog volgens mij wel heel veel aan kunt doen. Maar goed, zeer terecht ook om eens even te wijzen op de gezondheid, de consequenties voor onze gezondheid. Nou, hoe kijk jij daar tegenaan? Nou, ik ben vooral eigenlijk benieuwd hoe de linkerkant kijkt naar die bedrijven die weg gaan trekken. Als wij straks geen grip meer op die bedrijven hebben, dus gaan daar uitstoten. Een principe kwestie, meer niet. Ja, ik wil er wel wat zeggen, want je kan zeggen het principe kwestie, maar op het moment dat wij de standaard zetten,
Als je kijkt naar de Europese Unie, we hebben heel veel standaarden op voeding, op medicatie. Dat zijn allemaal standaarden die de rest van de wereld aan overnemen is, omdat ze zoiets hebben, wij moeten mee met de Europese Unie. Op het moment dat wij die standaard zetten, wij willen die duurzame bedrijven, wij willen duurzame fabrieken, dan gaat misschien de rest van de wereld ook wel mee. Verder vind ik het ook raar dat echt de VVD zegt van ja, wij moeten Gemlo steunen, want ik dacht dat jullie juist stonden voor die vrije markteconomie. Dus dan zou je ook eigenlijk alle bedrijven gelijk moeten trekken en niet één bedrijf moeten voortrekken en die subsidie moeten geven. Sjoerd, daar wil je vast wel over zeggen. Ja, wij trekken Want werd je eigenlijk aangesproken in je liberale macht en... Ja, wij trekken zeker niemand voor, maar hier wordt gezegd de toon moet gezet worden. Maar feit blijft dan nog steeds dat ze naar het buitenland gaan. Ik vraag me af of er echt gedacht wordt dat landen als China, dat die zich spiegelen aan ons op dit moment. Ik denk het echt niet hoor. Ik denk echt niet. En ik ben optimist, ik vind zeker dat we de toon moeten zetten. Dus we moeten het goede voorbeeld nemen, maar dan moeten we ook een alternatief bieden. Een duurzaam alternatief, want dan zijn mensen bereid om die keuze te maken. Ja, oké. Maar dan moet die keuze er zijn. Want Jasper geeft een beetje aan van Nederland is in heel veel opzichten altijd de dominee en de koopman. Enerzijds met het ethisch verhaal, maar anderzijds willen we ook graag zaken doen. Dus wie weet zit, als ik dat zo beide combineer, wat jullie zeggen, zit daar wel juist de kans in als je het combineert. Ja? Ja, één laatste vraag aan de VVD. We hebben hier met de stelling over het intrekken van subsidies. Als bedrijven zich niet aan de uitstootnormen houden, zou jij liever zien dat wij het niet houden aan de uitstootnormen door de vingers zien, dan dat een bedrijf uit Limburg zou wegtrekken? Nou, iedereen heeft zich aan de wet te houden, dus verder moet ik daar niet. Ja, ik wil nog wel inhoudelijk reageren op de vraag. Zeker, bespreking daarom. Ja. Ja, maar was een stukje gezondheid. En volgens mij is CO2, volgens mij moeten we meer kijken naar fijnstofuitstoot wat dat betreft. Qua en alles. En daar is Nederland zitten we niet op het goede level. En ik denk dat we aan Limburg ook moeten naar kijken naar wat is veilig voor onze Limburgers, wat moeten we doen in de toekomst. Maar zoals al hier ook is gezegd, als bedrijven zich aan de wet houden, houden ze zich aan de wet, gaan ze overheen. Moet die bedrijf laten aanspreken. Ja, voorkom gelijk, we moeten die makers die wel hier houden. We kunnen niet nog meer bij de brainport gaan sturen, want de wegen zijn al te smal, die moeten al verbreed worden. Dus laten we die maakindustrie nou hier houden. Ja, en zorgen dat we de bedrijven hier houden en van Limburg iets moois gaan maken in plaats van het buitenland. Oké, dank u wel. We gaan deze stelling wel moeten een beetje tempo erin brengen, want we hebben nog een pauze, of niet? Ja, nu nog één stelling en dan pauze. Ja, goed. Nou, dan zou ik graag een applaus voor de sprekers willen, want we gaan